Hoi, ik ben Cindy van Dutch Travel Koppel en ik wil jullie graag wat vertellen over een van onze mooiste wandelingen op Tenerife. Namelijk een wandeling vanaf het etnografisch museum Juan Evora in Nationaal Park de Teide in Tenerife. Velen zullen bij Tenerife denken aan het heerlijke weer, mooie stranden en prachtig blauw water om in te duiken en te snorkelen. En natuurlijk het relaxen bij het zwembad met een heerlijke cocktail in de hand. Maar wist je dat Tenerife ook een prachtige natuur heeft en jij de mooiste wandelingen kan maken? In dit filmpje laten we jullie beelden zien van onze wandeling vanaf Museum Juan Evora. In de beschrijving zullen we een link naar deze wandeling plaatsen. Tenerife is het grootste eiland van de Canarische eilanden voor de noordwestkust van Afrika. De wandeling begint en eindigt op de parkeerplaats van het etnografisch museum Juan Evora, vlakbij de weg TF21 naar het Nationale Park de Teide vanuit Villa Flor. Kleine tip, bij het museum zijn toiletten. Ik ben blij dat ik daar gebruik van gemaakt heb voordat ik aan de wandeling begon. De omgeving is prachtig en de rotspartijen zijn zeer indrukwekkend. Het bergachtige landschap is bedekt met Canarische dennen en allerlei grassen en struiken. In juni, toen wij er waren, staan de planten en struiken in bloei. Dit maakt de omgeving nog mooier dan het al is. De wandeling loopt dicht bij de enorme uitgeharde lavastroom die is uitgestoten vanaf de zijkant van de Pico Fuego vulkaan. De lavastroom is het resultaat van een uitbarsting in 1798. Je kan ook een gedeelte over de uitgeharde lavastroom lopen. Hier zie je Ramon de uitgeharde lavastroom opklimmen en op de achtergrond zie je nog een stukje van de Teide. Tijdens de wandeling kan je genieten van de vele prachtige weidse uitzichten rond de bergachtige omtrek van de Teide Caldera. Als je dit filmpje leuk vindt, geef ons dan een duimpje alsjeblieft. Kijk nog even op ons kanaal voor andere wandelroutes van Tenerife of andere leuke filmpjes. Doei!